Dank u voor de aandacht die het aangegeven wordt. We zijn uitgenodigd door de formateur om met haar te spreken en met haar collega's te spreken over de problemen die wij als SVGA hebben en de goede dingen die daar gebeuren. We zijn blij dat zij ons heeft uitgenodigd en oog heeft voor de problemen die op ons terrein plaatsvinden. De stichting SVGA is, zoals u weet, een opvangstichting voor mensen met een verstandelijke beperking. En deze mensen worden ongeveer 280 totaal, die worden dagelijks opgevangen voor een deel zelfs 24 uur om mee te kunnen doen aan onze maatschappij. We hebben programma's voor hen en die programma's die kosten natuurlijk geld, want daar is personeel voor nodig. En, dat geeft op het ogenblik, zeker in deze crisistijd, behoorlijk problemen. Maar we proberen dat in samenwerking met de politiek aan te pakken. Nou, we zijn bezig om een school op te zetten voor mensen na de lagere school. We hebben zelf een lagere school. Als ze daarvan afkomen is er een tijdje eigenlijk niets voor zulke mensen. Wij wilden een school voor voortgezet speciaal onderwijs opzetten. Daar zijn we wel mee begonnen, maar de organisatie daarvan verloopt op het ogenblik nogal stroef. En we zouden het erg op prijs stellen als daar dus zo snel mogelijk een oplossing voor komt, zodat er middelen zijn om die school te laten draaien. Het gebouw is inmiddels wel geplaatst, maar de organisatie van het programma, dat is op het ogenblik nog erg moeilijk, ook omdat de financiën wat ons betreft, die zijn nog niet ter beschikking gesteld. En als er geen financiën zijn, dan kunnen wij die school ook niet laten draaien. Dus het zou erg goed zijn voor de mensen zo tussen de 13, 14 jaar en 18 jaar, dat die op die school terecht zouden kunnen. Dat zou een belangrijk probleem oplossen.